Alles loopt? Alles loopt. Je moet een klein stukje naar van. Je gaat iedere keer verder bij de weg. Ja, ik ben helemaal zat na 20 jaar. Ja. Heb ik iets gemist? Voel ik een soort spanning? Zijn ze geschoren? Oké, daar gaan we. Ja, klaar? Loopt ie? Ja, eigenlijk de hele tijd al. Yes. Okay, let's go. So we go forward, 1, we turn away 2, whoop, changing hands on 3, and now finishing the turn 5, 6, 7. Dat kan niet, hè? Dat schrijf je, hè? Ja. Dan weet je hoe ik aan die gang kom in de tijd. Take 2. Wow, zag je dat? So please guys, check it out. Become a member or buy your lifetime deal and see you on the other side. De andere zijde, dat de andere kant. Zie je wel, die andere side.